Assistive Technology. In het TIO gaan leerlingen op zoek hoe ze de zorgsector konden ondersteunen met technologie. Elk project wordt door 2 groepen afzonderlijk onderzocht. Vandaag laten we ze alle 2 aan het woord om hun resultaten te zien. Fijne motoriek en het leren van nieuwe bewegingen. Het terug leren spelen. Met vingers proberen iets te realiseren. Wat houdt jullie project precies in? Ons project houdt in dat de dingen die ze vroeger konden, dat ze die nu niet meer kunnen. Dat ze die weer opnieuw leren, zoals een pincode, een volgorde volgen en opnieuw indrukken. En blokken verzamelen bij de juiste vorm. En voor wie is dit precies bedoeld? Dit is bedoeld voor de mensen met hersenschade, die dan de dingen die ze vroeger konden niet meer kunnen of niet meer goed kunnen, die dan opnieuw die dingen leren. Hoe werkt het? Waar kunt je er allemaal mee? Ja, dus we hebben een pincode. Dan moet je een wachtwoord intypen dat we nog zelf kunnen kiezen. En dan, als het goed is natuurlijk, dan zegt hij van goed gedaan. En als het niet goed is, dan moet je het nog eens opnieuw doen. Dan hebben we ook een Pocket Simon waar je dus goed veel dingen mee gaat onthouden. En ook meteen je handcoördinatie hebt voor dan de knoppen in te drukken, zo snel als je kunt. En ja, zo gaat het dan door totdat je fout hebt. Hè. En hier komt er nog een blokkensorteersysteem, zou ik zeggen. Dat is nog niet klaar, maar alles zit er al wel in. Maar als je dus een blok erin doet, dan gaat een ander ledje branden. En als je daar dan weer een blok in doet, gaat het zo weer naar een ander ledje, hè, totdat je alle 6 hebt gedaan. Ja, wat ons project eigenlijk doet, we moeten hier een kaartje in stoppen. Dat kaartje laat die LCD aanstaan en dan gaan we een code. En die code moet je hierop intikken. Als je de code fout intikt, dan moet je gewoon op het pijltje omlaag doen. Dan dan moet je gewoon de code opnieuw indrukken. En als je de code juist intikt, dan moet je op het pijltje omhoog doen. En dan komt er staan juist wachtwoord. Dan moet je je kaart uittrekken. Wat was het probleem bij het programmeren? We hebben eigenlijk verschillende programma's gemaakt voor de lichtsluis. Die zit hier onderin, de LCD en de keypad. Dan uiteindelijk was de bedoeling om die samen te voegen. Ja, en dan registreerden sommige knopjes van de keypad niet te goed. Dan drukken we bijvoorbeeld op het pijltje naar beneden, dus annuleren. En dan registreren we dat 7. Wat vond je het interessantste aan dit project? Ik vond eerlijk gezegd het interessantste de keypad, want we hebben met verschillende keypads gewerkt. Ik heb mijn eerste Arduino-code gebaseerd op een ander keypad, wat ook een wat probleem heeft gegeven. Want dat keypad werkte met rows en columns en dit zijn eigenlijk gewoon drukknoppen. Dus ik moest eigenlijk mijn heel programma weer aanpassen voor die drukknoppen en daarom staan we nu wat moeilijker nu. De uitdaging was toch wel vooral het programmeren. De houten wanden eigenlijk, dat was het gemakkelijkst om te maken. Maar ja, met alleen een karkas heb je eigenlijk niks. Het programma moet natuurlijk ook werken. En ja, dat was wel het moeilijkste eraan. Wat moet er nog gedaan worden om dit project af te hebben? Het programma moet natuurlijk nog afgemaakt worden. En dan de houten platen eigenlijk, die moeten nog in plexi gemaakt worden.